leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Ik open hem weer in de auto. Ja, dat is even wat het is. Ik ben bij een medium geweest. Ik ga nu Noah ophalen. Ik heb nieuwe BH's bij de Hunkemuller gehaald. Ik ben naar Zaandam geweest. Want ik was eerst naar een medium in Zwanenburg. En ik was gisteravond, was ik mijn kledingkast aan het uitzoeken. Ik merkte heel erg, doordat Aniek me ging helpen, dat ik niet de juiste BH's heb. Ik heb hele oude BH's die eigenlijk helemaal niet goed meer zitten. Het doet niet goed voor mijn figuur. En ik heb dus nu, ik laat het zo meteen wel even aan je zien. Ik heb een BH die, het is een beetje een combi van een sport BH en een beugel. Zit heel stevig, vind ik heel prettig. Ik heb er eentje nu ook gelijk aan. En daardoor lijkt het ook een stuk platter. Ik word daar heel blij van. Ik heb niet voor niets ooit een borstverkleining gehad. Soms vind ik het heel mooi om het wel te laten zien. Maar met dit soort outfitjes vind ik het gewoon fijn als het wat, ja, strakker valt. Ik was dus bij dat medium. Ze vertelde mij dat er nog een zieltje voor me klaar staat. Maar toen zei ik, ik wil helemaal niet nog een kindje. Dat wil ik niet. Zeg ze, het zieltje staat voor je klaar. Je hoeft er niks mee te doen. Het kan. Het hoeft niet. Maar dat is, kijk, ik geloof hierin. En ik vind het gewoon een heel gek idee om van iemand te horen die begint over bepaalde mensen die overleden zijn. En die dingen vertelt. En die dan vervolgens zegt, er staat een zieltje voor je klaar. Vind ik heel interessant. Ze heeft ook dingen gezegd over Sven, over het werk, over, over Noah, over mij, over waar we wonen. Ze heeft van alles gezegd. En ze zei ook, ja, je hebt heel veel gezichten. Ik ben daar nog zo over aan het nadenken dat ik denk, wat bedoelt ze daar dan eigenlijk mee? Is dat nou eigenlijk positief of is dat negatief? Maar ja, weet je, ik vind het gewoon prima zoals het is. Dus ik vat het maar gewoon positief op. Maar ik vond het erg interessant. Ja, dat is de stofzuiger. Wat is je? Wil je nog even een knuffel? Ja. Kom maar. Toch?
Tot morgen, hou van jou. Als hij op de dinsdag of woensdag bij mijn moeders geweest is, dan is het altijd eventjes schakelen op de woensdagavond. En dan moet ik altijd even één keertje teruglopen en dan is het eigenlijk prima. Ik zet eventjes het geluid van de babyfoon wel aan. Ik heb het volgende gehaald. Ik heb een BH gehaald speciaal voor vrouwen die een borstverkleining gehad hebben. Mijn borsten zijn weer aan het groeien. Ik heb nu een cup 80E. Ja, ik had H. Toen heb ik een verkleining gedaan. Toen was het een C en nu is het weer een E. Dit is een heel mooi model. Hier zit geen cup in, zeg maar. Deze zit heel lekker. Ik heb ook gehaald bij de Primark. Gisteren was ik namelijk mijn kledingkast uitzoeken. En toen merkte ik op dat ik helemaal geen zilveren oorbellen heb. Maar ik heb wel een aantal jasjes waar zilveren details in zitten. Dus toen zei Annie, jij mist zilveren oorbellen. En toen dacht ik, ja, je hebt gelijk. Dus wat heb ik gedaan? Ik ben echt wel van de ringen. En dat vind ik ook wel heel leuk in het zilver. Dus ik heb deze wat dikkere ringen gehaald. En deze waren 3,50. En ik heb deze gehaald. En die heb ik ook in het goud. En die waren 2,50. Ik heb ook een mini kledingroller gehaald voor in mijn tas. Ik heb nu een zwarte jeans aan. En dan vind ik het toch wel heel handig om een wat kleinere kledingroller te hebben. Ik zag dit bij iemand voorbij komen bij foto's op TikTok. En toen dacht ik, dat is hip. En deze was 3,50 euro. Je moet ervan houden. Ik vind het leuk. Het is nu 7:15 en Noah slaapt. Maar hij wordt de laatste tijd echt heel vroeg wakker. Dus ik heb net voor mezelf de knoop doorgehakt dat ik deze week geen vlog online ga zetten. Ik wil gewoon heel graag dat ik morgen uitgerust ben. Dat ik een leuke mama ben. Ik ben de komende dagen alleen met hem. En als ik nu tot 's avonds laat doorgaan editen om die vlog maar per se af te hebben, dat voelt niet goed. Niet tegenover Noah, niet tegenover mezelf. Dat is gewoon niet wat ik moet doen. Ik voel gewoon dat ik eventjes een wasje moet gaan draaien. Dat ik eventjes moet gaan douchen. En dat ik gewoon op tijd naar bed moet gaan. Dat ga ik doen. Misschien dat ik morgen met Noah naar Balorig ga. Dus we gaan er lekker op uit met z'n tweeën. Maar dan moet ik wel goede energie hebben. Dus ga ik nu niet mijn laptop openklappen. Goedemorgen. Daar is Noah. We zitten in het speelparadijs. Het is nu donderdagochtend. Hallo. Ons ontbijtje is klaar. En ik heb er dan een hele ochtend op zitten. Gelukkig was ik op tijd naar bed gegaan. En heb ik nu mijn make-up meegenomen naar Balorig. Niet dat ik nu voor iemand make-up op hoef, maar gewoon even een klein beetje de basis. En ik ben hier gezellig met Lina. Noah was vandaag om 6:00 wakker. Wacht even. Je mag voor mama best een stukje eten. Maar niet gooien met je eten, want vanochtend ging je gooien met je eten. Dat mag niet. Moeten we dan even een stoel pakken, Noah? Ga ik op je altijd wat shampoo? Ja, die. Moet rustig zitten, hè? Ja. Aardbeien. Moet ik helpen? Ja, is aardbeien shaman. Nee. Wacht even, het is heet. Ja, het is nog heet, hè? Nee. Ja, wel. Zo. Je hoort muziek. Hij hoort alles. Ja. Het is echt niet normaal. Ja, kijk, die heb je er ook op. Kijk eens. Ik erop krabben, ja. Die is voor Noah. Alsjeblieft. Mama? Die is voor mama. Ja, die is voor mama. Oh nee, Noah. Oh, hij ging gelukkig op de goede kant. Oh, ja, gelukkig. Ja, joh, ik weet het. Wacht, blijf zitten. Ja. Ik dacht dat die Leila erg van. Ik had er ook wat van. Jeetje, Mina. Vet bevallen. Maya, dat is het dochtertje van mijn zus. Die is hier ook. Haar juf is ziek. Dus ze gaan nu samen glijden. Helemaal leuk. Ik heb mijn handen helemaal vrij. Het is echt helemaal ideaal dit.
heb heel even mijn kleine camera. Ik weet dat het geluid hier minder van is. Maar anders ben ik het helemaal kwijt wat er op welke camera staat. We zijn terug van Balorig, zoals je ziet. Noah heeft geslapen. Ik heb geslapen. En ik heb hem net die stickers gegeven. Waar zijn de stickers, Noah? Van het paard. Laat eens zien. Ga eens laten zien. Kijk. Wauw, heel mooi hoor. Prachtig. Mooi hè? Hier hebben we de paardjes. Nou, en we hebben dus ook de auto's hè? En die mag je in de auto plakken bij het raam. Ik dacht net, wat ga ik eten? Maar doet hij het niet? Jawel toch? Kan ook op de tafel. Ik dacht net, wat ga ik eten? Ik heb helemaal geen zin om te koken. Dus wat gaan we halen? Hoe heet dat ook alweer? Een pokeball. We gaan pokeball halen. En dat doen we dan wel in Horen. Dus dan rijden we wel weer heen en weer. Daar is die auto. Maar hier in de omgeving heb je echt geen lekkere plek. Ja. Dat is de auto, ja. Kijk, laat maar zien in het scherm. Laat maar zien. Kijk. De auto. Dat is een auto. En die gaan we in de auto, of mag je die plakken, hè, op het raam. Dus gaat mama nu jouw schoenen gaan we even pakken. En je bodywarmer. En dan gaan we met de auto, gaan we pokeball halen. En dan doen we... Hij is een beetje baldadig. Hij is heel druk en heel blij. Gaan we een pokeball halen. Ik leg de camera even weg. En dan gaan we samen een grote pokeball eten. Maar wat ik zeg. Als ik mijn telefoon pak of mijn camera is hij gelijk onrustig. Dus ik leg hem weg. Hi, goeie. Morgen. Goedemorgen. Noah ook zwaaien? Nee. Nee? Oké. Okay. Nou, dat doen we Noah er niet op. Ik weet niet eens wat het laatste shot is. Ik denk iets met Maya. En Maya zit nu ook weer in de auto, want jouw juf is ziek, hè? Ja. En wij gaan zwemmen met opa, met mijn papa. En in de Waterhoren, in Horen. Dus ik heb net Maya opgehaald. En ik heb hier een hele tas vol met allemaal zwemspullen. En de bandjes van Noah. Deze heeft hij zelf een keer uitgezocht. Met die katjes erop. Ja, mama, zwemmen. Ja, we gaan zwemmen, hè? Dus zwemmen. We gaan zwemmen, ja. Dat klopt. En opa is er denk ik al. Ik denk dat die al op de parkeerplaats staat te wachten. Wij zijn terug van zwemmen. En Noah heeft door hoe hij het raam open moet doen met zijn schoenen. Hé Noah? Kijk. Ik zie het. Ja. Wat ik nu ga doen is... Noah gaat slapen. Pew. Nee. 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 Hoe oud ben jij? Nee. 2. En wat zeg je de hele tijd? Nee. Nee. Olifant. Ja, hij moet even goed. En deze? Zit dit nog allemaal goed? Ja. Ja? Oh nee, deze valt ook. Zo beter? Zo beter. Gepakt? Ja. Hoofd. Ja, dat, past dat nog? Gaat dat passen? Zo? Of wat? Oh jee. Mooi. Okay. De DHL stond net voor de deur. Maar moest wel lachen. Snap ik? Ik was vergeten HelloFresh uit te zetten. Dus Noah is nu aan het kleuren. Hier. In de HelloFresh doos. Mama. Oh, mama kleuren. Doe dat ook. Zal ik de radio weer aanzetten? Zeker. Ja. Nou, ik ben dus nog steeds met Noah. Dit doe ik niet makkelijk. En ik heb heel weinig beelden van de afgelopen dagen. En de tractor. Want, ja, de tractor. Want ik vraag aan Noah of de camera aan mag. Ik vroeg dus net aan hem. Toen zei ik Noah... Wil je naar de wasmachine met de camera? En toen zei hij... Wat is er? Au. Heb je au? Ik zei aan. Oh. Ja, ik had au van de glijbaan, hè, hier. En toen zei hij heel duidelijk nee. Dus... Ik zei aan.
Wat is er? Nou, kijk, hij au. Heb je au? Ja. Oh, moet je even een knuffel? Kijk, hij aan. Wil je een kusje? Nee, ik heb ook een kusje. Wil je een kusje? Nee. Oh. Maar ik heb dus meerdere keren gevraagd, mag de camera aan? En dan zegt hij nee. Dus dan doe ik het niet. Dus vandaar dat er best wel veel... Wat is er? Maar er is, ja, er is niks. Kom maar. Mama doet de camera wel weer uit. Oh, je wilde vakantievlog kijken van Beekse Bergen. Ja. Ja. Noah. Met tante Tamara. Kom maar, Noah. Mag je in de auto zetten? We gaan pikken. We gaan pikken. Wij gaan naar de oma's. Daar gaan we eten. Eten. En dan gaan we weer naar huis. Ik heb krullen gemaakt. Had ik helemaal zin in. Vind je het leuk, Noah, mijn haar? Oh, dat is een bed. Ja. Nou goed, meer respons dan dit krijg ik niet. Wij gaan naar mijn moeder. Daar gaan wij eten. En ik dacht, ik sluit hem af. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie dit een leuke video vonden. En heel graag tot de volgende. Doei!